Hey jongens en famkes, welkom bij Night You React en YouTube en ook foto's plaatsies van dingen die het haast. Ik heb het gevoel dat dit een beetje cringe wordt. Ik heb er zin in. Oh, hoe net deze kop erop komt eigenlijk. Oké. Blooper. Broodje kaasflips. Lekker. Beetje droeg. Een beetje ongezond. Hè? Maar eigenlijk is dit gewoon een stukje ballen cheese premium. Ja, klopt. Ik snap wat je Extra bedoelt. crispy. Oké, Ja. next. Ham, kaas, croissant, tandpasta. Wist je dan ik nooit jonken? Ik hoop het net. Want als iemand die zei, goh, wat roekt die adem lekker naar ham, kaas, Croissant. dan word ik net blij. Nee. En wat is dit? Paracetamol. Maar dit is best wel slim. Ik wil Stel dit. daar is Pinoholle, Ja. dan neemt ze gewoon een paracetamol ijs. Maar dat is net slim, want dan krijg je brain freeze. Dus dat is weer pinolen. Daarom neemt ze nog meer ijs. Oh, Gehakt ijs. we zitten helemaal in de ijs weer. Oké. Ik ben vegetariër. Oh. Skip. Maar zie je toe het likes? Neemt ze dit? Ik denk gehakt ijs. Liken jongens, like. Godverdamme. Tijd voor warme frisse met sla. Hey, net iets heel raar. Warme frisse met slagroom? Ik ben net een fan van Fristie, dus dit wordt helemaal niks bij mij. Nou, ik zou het best een keer proberen, die bollen. Ik bedoel, geef het een kans. En wat is dit? Eeuw. Oh. Boerenkool. Misschien is het heel lekker. Bij deze ding heb ik altijd zoiets van, is dit heel lekker? Haha, ik snap hem. Het is boerenkool met spek. Maar deze spekjes. Marshmallow Ja. spekjes. Oké. Hey, die vind ik wel leuk voelen dan. Slim. Voor de woordgrap krijgen ze extra punten. Zonnebrand en zand. Summer vibes. Dit is gewoon echt hoe de chips speelt als gewoon op het strand zit Ja. in de simmer. Dan Dat is chips. dit. Ja, gewoon zonnebrand en zand. En ik eet het dan wel gewoon. Ja, Dus, boeien. Ja. boeien. Paracetamol Nee. met fristie smaak. Dat is dan het verkeerd. Nee, ja. Ik zou het dimmen. Ja. Nou, dan was het net van fristie. Oh nee, dat is zoiets. Dit is als die, broodje Red Bull. als die band goed opvolgt. Goeie Jouwe. opvoeding. Jouw Heel band. gezond. Lekker overriet. Frikandelbroodje Red Bull. Ik is er nooit meer in de pauze naar de Plus of de Jumbo om een broodje frikandel, maar Red Bull. Nee, want dan ben ze er al helemaal clear mooi. Ja. Omdat ze van al hun 6e maand levensjaar al Ja. gewoon er mooi vol stout binnen. Wat is dit? Listerine Listerine oude oude kaas. Eeuw! Oh, wat erg. Oh. Hier de reactie. Nee, geen comment. No comment. Eeuw! Wacht, Nagelslag. Ik moet even lezen. Oh. Dit is net leuk om te sharen. Weg! Klik hem Ik krijg weg! helemaal hem kriebels weg. van. Oh, nee, terug. Boerenkool, lumpia. lumpia. Is het een lumpia met boerenkool erin? Ja, op zich net heel raar. Ik wil het proberen. En wat is dit? Dit is echt... dit is een fietspad. Dit is meer zo van, je had één taak, you had one job. Ja, Dat is dit. ja. Kom op. Op zich wel een leuke funky Ja. fietspad. Hij giet er ik voor. Ja, hij had er zin in. Gewoon al, ja, wow. Oeh. Boetebree en green Green cheese. cheese, Wat dat dat is- is geen Fries dialect. Dat riemt net. Nee, inderdaad. Dit riemt net. Wat is dit? Indiaanse Curryschotel, curryschotel. prodent. Ja, het is gewoon Ik weet niet helemaal, ja. mint dingen, mooi, hartig. Ja, Nee! Met 50 echte Indiaanse kruiden. oké. Ja, als het mitoske maar witte maakt het. Oranje koek! Yay! Maar dan Groene koek. green! Mooi de vlag van. Grace! Toch? Hey. Skip die vlag. Die vlag was vet. Maar hè, sowieso is het wel lekker. Zullen we het eten? Ja, natuurlijk. Oh, verrader. Nou, boeien. Eten jullie een broodje bapau met of zonder schil? Ik heb nog nooit in mijn leven een broodje bapau aan. Ik kijk net trouwens. Dus ik weet het net. Een Is test. dit het mooi of zonder schil? Nee. Drop het in de comments. Nee. Wat is dit? Een Jamin chocoladeletter satésaus. Oh. Maar Wij houden van pinda's. Ja, wij houden van pinda's. Pinda en chocola
Dat vind ik lekker. Ja, Ja, dat is een Snicker is toch ik pinda met chocola. Slim. Dus satésaus met chocola. Dit zo lekker kennen we ze. Ja. Een aangebroken Dropje. Zo'n dropding. Die is net zo itemas. net satisfying. Nee. Deponeer hier. Maar dit past het wel mooi. Dan gooit hij het flesje erin, of het bekertje. Gemiste kans. Jammer. Alweer fristie, wat is dit voor fristie? Dit is sowieso lekker. Nee. Fristie geur. Dat is gewoon jitboy, dat is gewoon lekker. Nou, probeer het maar lief schat, maar ik denk net dat is dan lekker roekst. Oké. Oepsie woepsie, de trein is stukkie bukkie. We zijn heel hard aan het werk om dit te maken. Dus kun je beter fietsen. Oepsie woepsie. Dit is echt een held. Als ik de trein pakken mat en ik shit dit, boeien. Helemaal stikken. Ik pak die fiets. Let's Vol go. enthousiasme. Er is ook zo'n vrouw die het altijd, zeg maar, ompraat. Ja? Die het dan dit waarschijnlijk Ja. Wat ja. Ik wil het niet praten. Beste reizigers. Oepsie woepsie, de trein is stukkie bukkie. We zijn heel hard aan het werk om dit te maken. Dus kun je beter fietsen. Maar dit is de laatste alweer. Heb je dit hem al? Ja, jammer. Oh, jammer. Maar op zich ik wel fijn, want ik hoef deze plaats is net nog een keer. Ik hoef net meer te zetten. Mijn hersenen ben genoeg beschadigd. Ja, die van mij. En welke voest het ergst? Ik vond het leukst, die van de spekjes, boerenkoolspekjes. Ja, mee eens. Die vond ik het leukst. Maar die fristieboel en die tandpasta, nee, dat is hem net. Oké. Nou, fris die gurken. Ik ben benieuwd. Maar dan weer het de video Dat alweer. doen we al. Nou, Ja, top. Als je nog leuke ideeën hebt waar je moet reageren, dit dan weten in de comments. En dan zie je hem de volgende keer weer. Liken. En Abonneren. subscribe. Doei! En tot ziens. Doeg!